In restaurant Het Ambacht komt het nieuwe team van coach Jillert Anema opdraven voor de passenpresentatie. 16 sporters sterk. Lange baan, sprint, marathon, maar ook een opleidingsteam voor talentvolle reetrieders. Anema had het al een keer uittocht. Dat is op zich wel lukt, maar het is net zo dat dit het meest ideaal is van wat we voor u eigen hebben. We hebben graag meer internationale sporters erbij belutsen. De mooie kampjes, dan willen ze wel eventjes mooi trainen en daarna gaan ze weer bij hem zitten. En net zoals vroeger een Erik Heiden die gewoon een jaar naar Europa ging, want je moet het vak leren en ik wil de beste worden. De klaaf is tal van bekende gezichten dat Anema de laatste jaren bij retrieploeg BAM zo succesvol mee wie. Stroetinga, De Vries en Bergsma. En ik Jorrit zijn vriendinnen Heather Richardson. Maar ook talent Antoinette de Jong van Rotterdam zit in de nieuwe ploeg. Ze had een duidelijk doel. Technisch wil we beter worden, meer uithoudingsvermogen krijgen, en ook vooral bij de 4 kilometer. Want dat is natuurlijk wel de allround, jet ik natuurlijk de 4 kilometer bij. En dat is gewoon een doel om gewoon steeds beter te worden en elke keer weer hoger te staan dan het eerder voor. De trainings binnen al volop ondergang. De wereldbekerwedstrijden in Azië, die al bij november, passen net in het schema van Anema en zijn rieders. Ongelooflijk verschil naar Korea toe, ongelooflijk van Korea weer naar Nederland toe. En dat telt ze bij elkaar op en dan hier weer wedstrijden rijden. Ik wil World Cups in Berlijn en Heerenveen. Dan kist de zo uitdaging dat je net een trainingsblok draaien kist. Het is voor ons gewoon heel belangrijk om straks in februari in Tialf te goed te wezen. En als je zo lang in die World Cup cyclus zit en naar de garage, dan mis je gewoon een heel groot trainingsblok. En dat gaat gewoon ten koste van de rest van het seizoen. En dat willen we vermijden, dus vandaar die keuze. De Olympisch kampioen op de 10 kilometer had nog toen het nieuwe avontuur. En wil hem, zei dat jonken de lange baan en marathon, echt meer jochtje op het allrounden.